Jong AZ en VVV doen niet heel veel voor elkaar onder. Slechts 4 punten het verschil in het voordeel van de Venloenaren op de ranglijst. Maar na 5 minuten is het Meerdink met de 1-0. Die bal valt per toeval nog een keer voor zijn voeten en dan haalt hij genadeloos hard uit. Geen houden aan voor Ennio van der Gouw. De doelman aan de andere kant is Deen. 2 ketsers, want Venema maakt ook een blunder. Zo blijft het 1-0 en zo wordt het 2-0. Louis Schouten, de gevierde man, maar bij de doelman ook weer niet helemaal lekker keert. En zo 2-0 voor Jong AZ. Venema doet dit heel knap. En zo maakt hij er 2-1 van. Doelpuntrijke eerste helft. 2-1 voor Jong AZ halverwege. Dat was de eindstand in oktober. Toen Jong AZ won van VVV in Venlo. 4 voormalig spelers van AZ in de basis bij VVV. Onder wie dus Alouche. Maar die hebben allemaal het nakijken. Meerdink is namelijk de meest uitblinkende AZ'er. Schitterend hoe hij deze voorzet afrondt. Natuurlijk, hij staat vrij. Maar dan is het wel een kunstwerkje dat hij van zijn hak laat vertrekken. En zo 3-1. De achterstand voor VVV. Dat wel jaagt natuurlijk. En ook weer terugkomt via Venema. Er is er nog wel eventjes te spelen. VVV met Alouche dus. En ook met Berten. Die kwam van Go Ahead Eagles. En Lathouwers, om maar eens een paar te noemen. En VVV valt aan in het slot. Maar als je aanvalt, ja, dan gooi je het achterin ook een beetje open. Die risico's neemt VVV bewust. En dat kost ze hier een 4e tegentreffer. Daal lijkt dan die wedstrijd te gaan beslissen. Rosangelo Daal met zijn allereerste treffer in de keukenkampioendivisie. Daar is de koek nog niet helemaal op. Want het wordt ook nog 4-3. Ketting komt binnen. Maar het is niet meer dan een eretreffer voor hem. VVV haakt echt wel af voor. Nu wat betreft directe promotie.